De politie gaat vaker controleren op snelheid in de Willemstunnel naar aanleiding van het ongeluk zaterdagnacht. Een auto vloog met veel vaart uit de bocht en belandde op zijn kop. Het is er niet het eerste ongeval. In de afgelopen 5 jaar zijn er in de tunnel 23 ongevallen geweest.